Ja, we zien in het Centre Ceramiek en Miets Moreau van het Sint-Pieters Museum op de Lichtenberg heeft dus gevraagd of Veer gaat dat hij voor ons heeft metgebracht. Of we dan eens goed willen bekijken en ons mening daar eens over willen geven. Dus ik denk dat het beste is dat Miets eerst even zelf vertelt hoe we het over gaan hebben vandaag. Ik ben hier naartoe gekomen met een heel schoon kistje. En er zit geen lekker fles wijn in voor u hier, jammer. Maar er zit waarschijnlijk de sleutel in van de Sint-Pieterspoort. Een van de stadspoorten van Maastricht. En die sleutel die hebben we zo'n half jaar geleden gekregen van een oud, notabel Maastrichtse familie. Een familie die sleutel ooit gekregen zou hebben van Maastricht vanwege hun verdiensten voor de stad. En ze hebben hem nu geschonken aan ons museum. En ik wil natuurlijk heel erg hier weten, is het nu een echte sleutel van de Sint-Pieterspoort of is er nagemaakt? Centre Ceramiek gaat zich steeds meer profileren als erfgoedinstelling. Dat betekent dat we heel veel verschillende collecties in huis hebben. Onder andere een collectie van Maastrichtse sleutels, van stadspoorten en ook zelfs de leren zakken die daarbij huren. En we zullen zien of de sleutel van Miets, zeg maar, in die schoen collectie die we hebben zou kunnen passen. Met andere woorden, is er authentiek of niet. We stonden hier op de vierde verdieping van het Centre Ceramiek bij de stadsmaquette van Maastricht, die de situatie omstreeks 1750 weergeeft. We stonden hier aan de goede kant bij de Sint-Pieterspoort. En ja, wat u natuurlijk meteen opvalt is dat het boete de stadsmuur is het een goed kaal terrein. Dat was vroeger het inundatiegebied, dat kost onder water gezet worden. En nu kunnen ze die poort situeren achter de Roeibrug, hè? Ja, ja. Bij de Jeker. Ja. Bij de hertenkamp. En ze is omstreeks 1870 is ze gesloopt, hè? 1865, 1870. Nou, en hij hebben voor zo'n een van die leren zakken die dus met de collectie naar thuis ingebracht. En wat staat erop? Als we het goed kunnen lezen, Sint-Pieterspoort, dus Miets. Als het goed is, moet 10 sleutel in deze buidel passen. We zullen het gewoon zien. Dat is het begin daar, hè? Kijken wat het is, hè? Kijk. En nu de moment suprême, hè? Ja. Het zou kunnen, hè? Het zou kunnen. We hebben enig passen en meten. We moeten erop vanuit gaan dat dat leer toch gekrompen is in de afgelopen 140 jaar, zal ik maar zeggen. Hè? Nog over, het zou voor een streen duien. Wel voorzichtig met mijn leren buidel. Hè? Ja. Misschien toch ook even vertellen waarom nu zo'n zak, hè? Want die stadspoorten die gingen vroeger 's morgens open en 's avonds weer touw. En als de poort 's nachts touw was, dan worden de sleutels of op het gouvernement of op de hoofdwacht bewaard. Dus die worden dan in zo'n tuut, in zo'n leren zak geduid en metgenomen, zodat niemand stiekem 's nachts de poort kon open doen. Dus in de collectie zit eigenlijk precies van dezelfde sleutel, hè, die op dezelfde manier gemaakt is. Ja. Alleen de van Miets is nog schoener. Ja. Dus Jos, mag je voor concluderen dat de sleutel echt van de Sint-Pieterspoort kunnen zien? Wat we kunnen concluderen is dat het label waarschijnlijk later nagemaakt is, hè, want dat komt niet overeen met wat we in de collectie hebben. Ja, dus het zou goed de sleutel van Sint-Pieterspoort kunnen zien, ja. Maar dat vind ik geweldig. Ja, ik heb me daarbij aansluiten. Dus duidelijk dat dit een heel andere schrift is wat later moet zien. Dus het label zal er later on vastgemaakt zien. Maar qua vorm en qua groete zou ik zeggen van nou, ik kan hem zien, iets proficiat. Ja, dank je. En Geer mag allemaal ernaar komen kijken in het Sint-Pieters Museum op de Lichtenberg.